De bond van personeel werkzaam bij het Sint-Vincentius ziekenhuis is vrijdagochtend, net als in het Diakonessenhuis, ook gestart met het voeren van prikacties. De bonden bij diverse particuliere ziekenhuisinstellingen hebben besloten om ook koopkrachtversterking te vragen aan de regering. Deze bonden bij het Sint-Vincentius ziekenhuis en het Diakonessenhuis hebben intussen een schrijven gericht naar een van de raadsadviseurs van president Desi Bouterse, ex-president Jules Weidenbos. Dit zei Harriette Melgerts, waarnemend voorzitter van de bond bij het Sint-Vincentius ziekenhuis, in gesprek met de nieuwsdienst van People FM. We hebben vandaag een gesprek gehad met de andere ziekenhuisbonden, maar we wachten toch even, omdat wij als RKZ hebben gevraagd voor die koopkrachtversterking. Omdat als u daar nieuws heeft gelezen, heeft men duidelijk kenbaar gemaakt dat wij niet in aanmerking komen. En dat vinden wij een kwalijke zaak, omdat alles wat om de gezondheidssector is volksgezondheid. Volksgezondheid heeft nooit een splitsing gemaakt als het gaat om strategisch plan van de zusters, wat dan ook, worden de mensen altijd bij betrokken. En als het gaat om het financiën, dan worden we in onze gezicht geduwd van we kennen jullie niet. En dat is een kwalijke zaak. We hebben ons gepeinigd als gezondheidswerker. Want men gaat zo niet om met de werkers. We blijven, we vallen, of ze nou zeggen, of we behoren tot volksgezondheid of niet. Het is een instantie, toch, waar ieder naartoe gaat. En waarom als het financiën gaat, dan duw je ons weg. Want ik heb het ook gezegd in een van de interviews. Wanneer we rondlopen, lopen we niet rond van ik ben een particuliere instelling of ik ben een overheidsinstelling. Je moet keihard betalen voor alle prijzen. Benzine, alles. De verpleegkundigen, wanneer ze in de middagdienst zitten, zetten ze niet een bordje voor de chauffeurs die in de avonduren hun eigen prijs bepalen. Van sorry, ik ben particulier, neem geen 5 SAD, maar neem 2 SAD. Nee, alles gaat gewoon keihard door. Dus vandaar dat we een prikactie hebben gehouden. En we hebben een schrijven gestuurd naar meneer Weidenbos, bewust meneer Weidenbos. En is even afwachten. En maandag zijn we weer even bijeen. Oké, en van hoe laat tot hoe laat heeft die prikactie geduurd? Van 7 tot 9. Het was een prikactie plus informatie geven. We hebben het gelijk genomen als informatie naar het personeel toe. Dat ze geïnformeerd zijn, want je moet rekening houden via de media, horen ze alles. Ze horen zelf van de vicepresident. Harde woorden, sorry, ik zeg het harde woorden. En ze zijn niet in tel. En dat kan niet. Want ik zeg het nog een keer, we vallen allemaal onder volksgezondheid. Geen enkel ziekenhuis, particulier ziekenhuis zegt, oh, dat is mijn centrale. Het is geen vakbondsaangelegenheid dat je een moederbond hebt en PLO hebt en wat dan ook. We hebben geen vakcentrale, we hebben één centrale en dat is volksgezondheid. En daar willen we vallen. Nou, waarom zeg je van, we komen niet in aanmerking voor een koopkrachtversterking. Ze creëren die dingen zelf, hè. En jullie hebben samen besloten met andere ziekenhuizen. Welke ziekenhuizen zijn dat in het kort? Ja, we hebben aan tafel gezeten met meneer Narendorp. Ik heb begrepen dat in die tussentijd dat wij een vergadering hebben dat Slans en AZ is opgeroepen voor een gesprek. Ik begrijp wel dat ze niet aanwezig waren, omdat via een circulair is beloofd van luister, het is overheid en daar is het begonnen, hè. Het is overheid, maar jullie krijgen het van volksgezondheid. En aangezien ze het niet hebben gehad, ik geloof het moet 15 mei zijn geweest, zijn ze actie gegaan. En ze zijn opgeroepen, dus ze waren niet aanwezig bij die meeting. Die meeting die jullie hadden? Ja, om 10 uur, omdat ze zijn opgeroepen door de minister. Oh. Omdat bij hun was er al toezegging gegeven, jullie krijgen het. Maar hebben jullie even geduld, want jullie krijgen het van volksgezondheid. En de particuliere instellingen die komen niet in aanmerking. En dat heeft ons een beetje getriggerd. En het Diakonessenhuis die was eerst begonnen met de prikactie. Maar wat heeft jullie gedreven om vandaag toch bij het Sint-Vincentius ziekenhuis te doen? Dat wij vernomen hebben dat we niet in aanmerking zouden komen voor die koopkrachtversterking, hebben wij als bestuur van de bond vergaderd met de RVD, meneer Hindery. En we hebben hem gevraagd van in hoeverre, want men heeft te kennen gegeven van de overheid
Dus volksgezondheid is wel bereid om het te geven, maar wat worden wij geplaatst? Toen heeft hij gezegd van is goed, aan de hand daarvan gaat hij gesprek hebben met de minister van Volksgezondheid, die was uit Landen. Heeft een schrijven gericht en toen hebben we vernomen, dat hebben we gisteren van hem vernomen, dat hem duidelijk is gemaakt dat wij niet in aanmerking komen. Hebben we gezegd is goed. Er is al een brief gestuurd naar meneer Weidenbos, een spoedbrief, waar we hebben gevraagd of hij, omdat hij is altijd geweest in het strategisch gebeuren. Hè? En ik heb hem mogen volgen van onderwijs, die staking van onderwijs. Toen ze Jozef Poon hebben weggehaald, had hij gelijk een plan van aanpak. Dus ik denk dat hij meer begrip heeft naar ons toe dan welke persoon die daar zit. Dus hebben wij gevraagd, meneer Weidenbos, zou u ons te woord staan en aanhoren en komen tot een oplossing.